belangrijkste van dat was dat we winnen. En we hebben dat gedaan, dus dat is belangrijk. Want wat voor wedstrijd was het vandaag? Vandaag was een wedstrijd om te winnen, 100%. Als het die 3 punten was belangrijk, en we hebben dat gedaan, dus stop. Het was een eerste helft waarin heel veel gebeurde. Hoe merkte jij dat allemaal mee? Ik was eerst de helft van een beetje warm aan lopen. Ik heb niet alles gezien. Maar als 11 tegen 9 speel, moeten wij aanvallen. We hebben gedaan, tweede helft. Dat is denk ik heel lastig, 11 tegen 9 man spelen. Ja, omdat ze spelen allemaal achter. Maar we hebben vroeger wel goed gedaan. Wat zegt de trainer in de rust dan tegen jullie? Ik was niet in de kleedkamer, maar we moesten wel winnen vandaag. Op een gegeven moment scoorde je, daarna kreeg je het wel aardig op je heupen met een aantal acties zo aan de zijlijn. Ja, dat was heel mooi. Ik wil niet schieten, ik wil een voorzet geven, maar het is erin, dus het is goed. Was het toch weer een klein beetje die jonge Zakaria die we vandaag zagen? Nog niet helemaal, maar gaat komen. Het seizoen is nog lang. Want hoe ver ben je als je kijkt naar jezelf? Hoe ver sta je qua ontwikkeling? Ik heb nog een klein beetje last van linkerbeen of rechterbeen, maar rustig en rustig kom ik, hoop ik. Je bent blij om hier te zijn, hè? Ja, heel blij. Het is een goede club en hier, als je hier komt, heb je genoeg tijd om, hoe zeg je dat, de mensen zijn achter jou. Die trainers, die spelers, en het is gewoon echt een goede club. En het publiek stond vandaag ook achter jou en dan krijgt wel op je heupen, hè? Ja, was wel leuk. Je hebt ervan genoten, zie ik. Ja, zeker.